Een welkomstcomité. Je moet toch wel een hele handige wonen. Zullen we gewoon aanbellen? Ding dong. Ah. Ze lacht, dat is een goed teken. Goedemorgen. Goedemorgen. Ziet geen mevrouw Els? Ja, ik ben... Els Klasse? Ja, Dan woont je hier met Sef. ja, dat klopt. Wat ik dat weet, hè. Ja, dat heeft er zelf gemaakt. Het bord en alles wat hier in de tuin staat. Is dat zo'n handige? Ja? Ja. Is dat toes? Ja, hij is Ja? goed. Kom maar binnen. Binnendoor of boetenum? Kinderboete noemen. Ja, zeg het maar. Maar Is ze boete? hij is boete. Maar Ah, ik denk dat hij zich eerst een ander boek aan wil doen. Want hij heeft een werk. Nee, lot hem de werkbox maar. We gaan gewoon even achter hem. Ja. Eens kijken waar de creatieve geest zich heeft verstopt. Kijk, dit is ook al leuk. Zuster Rudy en Pulke. Ja, mooi. Met kijk waar Sef is. Och, nou kijk nou toch eens. Sef! Oh, nee. Ja! Dat kunnen we wel. Ja, Dat kijk ik al dag weer, jong. Echt hoor? Ja. Al besticht het. Wat leuk dat ze toes is. Ja, Ja, dat kon... wie komt gedaan? Nou ja, wie reed je gewoon door Blazenbootje. de Azerooi. Azeroos is hè? Ah, zo. Ja. Maar dat ben je al aan het filmen, hoor. Ja, dicht ben je toe, Sef. Dicht nu gewoon zo ze wils. nee. Maar ja, ik zeg net tegen Els Weester zo handig. Ja, dat is Sef. Die maakt het allemaal zelf. En wie zien afdelingen staat? Nee, dat is allebei. Allebei. Hij doet supporter. Ja, dat is allemaal... En ik moet ze zo bijjagen. En die pataten zien die ook van nog. Ja, de stomste boeren, hè, dat weet ze toch. We hebben de dikste We erf. hebben de dikste appelen. Altijd is boerenverstand. Ah, oké. Ja. Oké. Hey, en Nee, dit viel natuurlijk ook meteen op. Ah ja. Wat is dat, Sef? Ja, dat is nostalgie van toen de bovengrondse leidingen er nog horen, hè, allemaal. En toen ze in Azerooi dat opgeruimd hebben, ben ik er eigenlijk met begonnen om een beetje te verzamelen. Ik heb er dan meer dan 100 verschillende Van die putjes. van die putjes. Putjes. Van die Ja, putjes. Lijkt er steeds. Dat zijn dus, daar zit er een bij de kump van de Noordkaap. Ik heb daar van alle kanten, ik kan het zich niet voorstellen. Welke is dat, Sef? Die van de Noordkaap? Van de Noordkaap, dat kump, daar hier aan de linksboven met dat gleufje in. De witte of de groene? Dat witte. De witte. Dat witte met dat gleufje in. Dat komt van de Noordkaap. Dat heb ik tot toevallig gevonden. Ja, Sef. Ja. Dan moesten die klumpjes dus pakken worden gemaakt. Die moesten die klumpjes. Klumpjes. Ja, Wat is het verhaal achter de klumpjes, mooi, Sef? jong, niks. Dat was schet voor op de camping deed ik dat. Hè. We gingen altijd met de caravan. Ja. En dan zou ik altijd in de vuurtent zo die klumpjes uit te snieën. Klumpjes die koop ik en dan doe ik je alleen uitsnieën. En dan kwamen de mensen altijd kijken. Hè, van, wat is dat toch aan het doen? Na een paar dagen dan werden ze nieuwsgierig natuurlijk. Hè. En dan kwamen ze vragen. Och, ik heb er wel voor kinderen hè, vooral. Hè. Oh, kijk nou toch. Ja, ik heb er zelf ook gehoord. Die papje van die grote, maar dat die liggen door. Die heeft hetzelfde dragen we zelf ook. Dat is dan een beetje... Maar Sef, wat kunstig. Ik geef die zitten in Australië. Die zitten in Zuid-Afrika. Dat is allemaal iets voor familie. Hè. Ja. Als ze een jubileum hebben of dat ze... Als ze zo, dan geef ik die gewoon weg. Kijk daar. Maar. Het Zwitserland. En die werden nog gewoon gebroek? Ja, Ja, dus die de tuin waren in gewoon. modern is na dan. Chic, hoor. Dat zijn damesklompen. Dat zijn dames. Met dat reemke noemen, dat zijn damesklompen. En waarom hebben dames een reemke nodig? Dat weet ik niet. Dat weet ik ook Die niet. zijn gaat verder open. Oké. Ja, die van mij die staan in de kelder. Hé, maar nou huurden we net aan het belletje dat de Aldieserkeel door de stroot kwam. Kijk hij niet aan heel jaloers naar die figuren bedegen een hoofdveur. Dat weet ik niet. Dat is eigenlijk allemaal ook zoiets, hè. Hou hem in de gaten, hè? Allemaal van
Ja, ik mag me daar niet druk om. Hey, nou vond ik zo leuk dat voor in de tuin bedieg die 3 menkes op zo'n hekje zitten. Wat is dat? Zijn dat zomaar 3 pupjes? Of? Nee, wat kunt zich op uw buurt stellen? Dat zijn 3 kleutertjes op een hek. 3 kleine Drie. kleutertjes. Die zaten op een hek. Bovenop een hek. Juist. En wie ging het ook al wel verder, Els? Ja, dat is een goeie. Ja, normaal ken ik ze wel. Ja, normaal. Dat Maar ook niet zo goed. En wat zat er nog meer bij? Horen zien en zwijgen. Horen zien zwijgen. En de pauw staat er. En dan staat er de fietser. Boven de deur heb je dat gezien trouwens. Ja, allemaal namen. Dat zijn de kleinkinderen. Dat zijn de kleinkinderen, boven de voordeur. Ja, allemaal op volgorde zijn dat de kleinkinderen. Hoeveel zijn het dan? Een stuk of 7? Zes. 6. 6. Ja, en de dochter die is op weg hier. Met een kleindochter. Oh, wanneer verwachten ze? In Ja, het moment. in het moment hier zien. Ik kwam met pannenkoek eten. De kleindochter zei van vroeger deed dat heel veel natuurlijk, met de kleinkinderen. Ik ben al vanaf mijn 55e ben ik thuis in de fut. Gezond, ja. Mijn functie was over. En dan kon ik met 54 mogen ik thuis blijven. En daarom heb ik ook allemaal, dat is echt een hobby. Iedereen is gewoon altijd mijn hobby geweest. Ik ben officieel altijd metaalrijder geweest. Oké, dus er is wel de achtergrond van de metaal dus. Dat is. En ook Ja, altijd en mijn dan hobby nu geweest. 79. Boah, Sef, dan bist ik al bijna 24 jaar thuis. 24 noemen. Ja, bijna 24. Dat is rijden voor een feestje, Sef. Ja, dat doen we dan ook. Ja, wanneer staat hier de tent achter met de... Nee, maar dat is toch heerlijk? Als ze dich door lekker bij Vuls. En veel op vakantie geweest. Ja, op de camping, hè? Nee, ja, camping ook. Ja, maar camping vanzelf, met de caravan. Maar we komen ze nu nog niet zo lang, alle gelukkig zijn we geweest. Nou, we zijn van naar Israël geweest. Dus dat moesten ze nu natuurlijk niet zien. Hè. Nee. Maar ja, toen, dat was in 1 april teruggekomen. Ja. Of we zijn nu wel geweest. Was dat nou ook een plek waar je altijd nog een keer heen moet, naar Israël? Nee, eigenlijk Nee. niet. Rome. Rome, daar gaan we nu nog, ja. We zijn wel in, de dochter van ons, die zag op een gegeven moment gewoon, pap, je moet eens een keer naar Mexico gaan, zei dat. Ik zeg, nee, dat trekt me niet. Ik zeg, ik wil wel een keer naar Zuid-Afrika. Nee, dat ken ik niet. Naar Kenia. En de volgende dag kwamen we dan met een folder aanbieding van Kenia, 3 weken gewoon 2 betalen. Dat was natuurlijk prisa. Dat was kassa. Dat was kassa. Wie hangt er bij dich om de nek, Sef? Is dat? Christoffel. Dat is Christoffel. Christoffel, dat heb ik gekregen. Dat heb ik gekregen toen ik gestopt ben met voetballen. Dat kreeg ene man in Roemien, per week kreeg ik zilveren Christoffel. In een maand iets. Ik heb iets gedaan had voor de gemeenschap. Oké. En zodoende heb ik dat toen gedaan. Maar wordt het een hele goede voetballer? Of Nee. wordt het, nee? 27 jaar secretaris penning. penningmeester. Ik heb de jeugd opgericht hier in Azerooy. En ik heb alles gedaan. Ziek, man. Is er nog een voetbalclub in Azië? Ja. Gelukkig wel. Oké. En dat bist ik ook nog regelmatig? Ik ben daar erelid natuurlijk. Ja, ja. Ja, ik ben toeswedstrijden ben ik altijd door. Oud, niet meer zo geweldig, maar toes wel. Ja, nu ze dan erbij moeten voetballen weer, dan kan het wel zijn. Heb je ook in het Urs gevoetbald? Nee, Nee? ik was beter met de pen als met de been. Ja, ja. Ja, en die klompen, dat voetbalt natuurlijk ook niet zo handig, hè? Thuis nog wel eens klusjes of zo bij de voetbalclub? Daar ben ik afgelopen 1 januari met gestopt. Dus ik heb ook, toen heb ik daar alles gedaan. Maar ja, ik was leeftijd, ik werd nog 79, dus ik had ook nog toch niet dat het een zin in kwam. We hadden maar zoveel aan jongeren. Maar ja, het zit in de genen. Ik geef ze dich niet, Sef. Nee, dat geloof ik. 79. Neem eens. Moet ik dan misschien ook maar met de 55 goed scheiden? dat ik in zo'n goede gezondheid... Gewoon bezig blijven. Dat is het geheim. En je ziet er allebei nog goed aan, of niet? Ja, ja. Dat is toch Ik ben nog 77. 77. 7 keer 11. Dat is ook weer een reden voor een feestje. We gaan nu naar Rome, hè? Zag het. En als we in Rome zijn, dan zijn we 55 jaar getrouwd. Oh. Dat vieren we Mooi. dan nog. Vieren we dan nog met de kinderen en de kleinkinderen. Maar je zat vast wel, als je in Rome ziet, op den dag iets
bijzonders doen met z'n tweeën? Lekker Ja, uit dat zal er wel. Dat zien Ja? we dan wel. Ja, ja, daarna vieren we het met de kinderen. Want een van de dochter is dan nog op vakantie. Dat is veel weg zijn. En de kleindochter, een uit zijn kleindochter. 4 meisjes en 2 jongens hebben van kleinkinderen. Ja, dat kostte ze er veel in, hè. Ja, In welke leeftijd, Els? het oudste is Ja, hoe werd- 24. Wow. Ja. En ieder jaar 1. Ieder jaar 1 kleinkind. Fijn, ja. Dus, Maar wat Nee, hebben ze dit we goed zijn verweld dan? gelukkig, Ja. we zijn gelukkige mensen. En die komen hier ook allemaal hier? Oh ja, natuurlijk. En die gaan natuurlijk allemaal met patatten of met tomaten Ja. of met Ja, prei of... zoiets, ja. Ja. Als het zo lang Dat als het hebben we gaat. gezegd van die erpelen, die moet er dadelijk weer een deel naar de dochter. Ja, en dan de broers en zusters, als die komen, dan krijgen die ook wat voor het hebben. Die weten hoe het te halen is. Maar jongens, wat woont je hier mooi zeg. Prachtig. Dat zei iedereen. Speeltuintje hierachter. Speeltuintje voor de haaien van kinderen, dus ze vinden het fijn als de kinderen altijd zijn. Ze zijn nu weer aan het bouwen, nou, als er mogen ze weer bouwen. Dus er komen nu weer steeds meer kinderen aan, dat vind je geweldig. Dat vind je gewoon leuk. Dat is, Druifjes, tomaatjes, Ja. weet u toch wat? Bonen, Deurtjes. Spaanse pepers. Oh, Oliegebokken. Spaanse pepers. Ja? Oh, die dan doen. wat duis je die door, Els? Alles, Tot overal. de soep, tot de macaroni, Alles. overal. Dus je hebt het hier een beetje pittig. Ja. Ja? Mooi hè? Zijn die voor eigen gebruik of gewoon die ook Ja, en ja, met de dochter mee die dadelijk? gewoon dadelijk met de dochter met. Jongens, ik vond het ontzettend leuk om even bij u langs te mogen komen.